Met ingeoliede vetkuiven en opgepoetste blue suede shoes was de cast van Love Me Tender gisteren klaar voor de grote première. Straks zijn de hoofdrolspelers Brigitte Heidser en René van Kooten hier om er alles over te vertellen. Gisteravond ging die eindelijk in première, de musical All Shook Up, met natuurlijk de muziek van Elvis. The King is dead, maar de muziek is still alive. Dat zag je aan de sfeer in het theater. Bekend Nederland heeft de blue suede shoes opgepoetst voor de première van de musical Love Me Tender. The King is still alive, tenminste voor de Elvis fans dan. Weet je wat dit zijn? De jams van Elvis Presley. Hij is er zelf niet aangehad, dat niet. Ze zijn wel nagemaakt. Nou, ik heb een chihuahua en die heb ik naar Elvis genoemd. Hij is zo klein en Elvis zijn naam dat is zo groot. Zo klein als dat mijn chihuahua is, zo groot als dat de naam is. We kennen Elvis, zeker de muziek, maar de fans, dat gaat na vanavond vast en zeker gebeuren. Elvis? Wie is Elvis? Dat is de man die de muziek hiervan heeft gemaakt. Dus gaan we even goed naar luisteren. De Rockabilly's heupwiegen zich binnen no time de jaren 50 binnen. The good old days. Je merkt in het begin dat de show dat het publiek een beetje in moet komen. Dan gaan ze altijd een beetje de kat de boom kijken. We hoorden echt gelachen, geklap en oh en ah. En ja, het was echt heel fijn. Ik kan niet anders zeggen. Na het meeblaren met de herkenbare Elvis-deuntjes, Jailhouse rockt iedereen zich massaal de zaal uit. Ze zijn helemaal shook up van de swingende musical. Ja, ik hoorde Addy heel erg meezingen, maar die zat 10 nou, rijen voor me. Nou, ik zing heel zuiver hoor, dat weet je maar eens. Ik hoorde jou meezingen. Heel Nederland zingt al een hals over kop op jou, ja. Je bent net een kleine Kees, mijn dochtertje, die hoorde dus Elvis op de radio. En die zei van, hey vader, ze zingen jouw liedje, maar in het Engels. Ja, nou, iedereen was positief. Een topavond voor jullie gisteren. Ja. Werd hij ook zo geëvalueerd in de kleedkamer? Was je toch een beetje kritisch? Of was iedereen gewoon helemaal... Nee, het was heerlijk. Het was even de leukste première's die ik ooit heb meegemaakt. Ja, ook waar lag dat dan aan? Ja, de sfeer. Dus voorstelling liep gewoon heel erg goed. En daarna het feest was fantastisch. En iedereen op het feest voelde je al een beetje dat men het echt heel erg leuk had gevonden. Want het was heel druk en heel uitgelaten. Dat merk je meteen als je na afloop feest oploopt? Nou, wel een beetje. Als een première wat minder loopt, dan gaat het feest ook al wat sneller. Vaak als een nachtkaars uit. En dit bleef tot redelijk laat wel. Is het laat voor de Brigitte? Nou, niet heel laat, maar vooral heel... Vroeg. Hè? Gezellig. Ja, heel gezellig. Maar ben je er ook aan toe? Want het is een belangrijke musical, hè, met de songs van Elvis. Ja. Er zingt al weken door het vak en hoe ongelooflijk leuk het is. En dat bleek ook gisteren weer tijdens die voorstelling. Maar hij moet ook Europa in, geloof ik. Hè? Jullie is ook een soort testcase dat die show goed is, dat hij Europa in moet. Voel je dat als een... Nou, ja, in ieder geval een decor. Nee, een decor. Nee, ja. Maar voelt dat je denkt, ja, dit is wel het moment, hoe moeten we het doen? Ja, een beetje wel, ja. Tenminste, ik had voor aanvang toch echt last van een aantal spannende kriebels in mijn buik. En ik dacht, nou ja, nu moet je het maar gaan waarmaken. Wat en wanneer Presley... is dat moment dan? Ik kan me voorstellen, dan heb je die spanning... En het laatste half uur, zeg maar. Zo van 3:30 tot 4:00. Hè? Ja, het laatste half uur voor aanvang. Ik had eigenlijk gehoord om 4:00 te beginnen bij de première. Maar dat begint altijd later, omdat men natuurlijk later binnen is. En vooral dat stuk dan van 5 minuten voor aanvang, wat dan dus langer wordt. Dan, dat is vreselijk. Dan ben je al bang dat ik het verlies. En als je er dan in zit, dan komt er een moment dat je het gelijk hebt. Ja, bij mij wel. Eerst de noten gezegd of gezongen en dan... Wat is jullie verhaallijn in die voorstelling? Jullie zijn, neem ik aan, geliefden van elkaar. Ja, nee, helemaal niet. Hij zegt ook, dat zie je toch net. Maar ik wou net zeggen. Het allerlaatste. Ik ben heel veel lege meisje, Nathalie. En ik sleutel in de garage van mijn vader. En dan komt Chad. In het dorp aan, net uit de gevangenis, met mijn motor en een gitaar. En ik zet die hele boer daar op stelten. En iedereen wordt verliefd op elkaar. En bij de mannen gaan de hormonen gieren. En bij de vrouwen gaat van alles gieren. Oh. Je wordt er heel vrolijk van. Dat heb ik gehoord. Wat ik ook leuk vind, is dat er een paar van die oude troepen, zoals Harry Slinger, Germen van Eck, van Beep. Vroeger heb je nooit meegemaakt, maar Germen van Eck was van Beep. Maar dat lijkt me ook zo leuk, dat er een leeftijdsverschil is in die cast. Ja, het is een hele fijne, prettige groep. Er zitten ook heel veel goede jonge mensen in. Tom en Christian, Joey Schalker is heel erg goed als Dennis. En het is een waanzinnige groep ook om mee te spelen. We hebben het ontzettend naar ons zin. Dus tot wanneer? Nu, voorlopig tot juli. Het hele land door, overal. Eerst nog een mond morgen en dan het hele land door. Ja. Nou, heel veel plezier met All Shook Up. Dank je de waarde. Top. Merci.